Boetenposter ondernemers Aaron Boekhout en Riska Bauma binnen de nieuwe eigenaars van Bar Bistro het Twarspan in het centrum van Boetenpost. Zij nemen de bestaande zaak oer van horecaman Mient Mulder. We willen het zeker in een jasje steken, dat zou ze mij, verfrissen. En daarin op de vreed en zaterdag en misschien wel meer Jan eigenlijk wel een beetje een kroeg houden. Maar daarna zullen we direct een eetcafé van meidjes, zodat je tafels delzet worden. En voor jong en oud eigenlijk ook een plak is om aan deel te komen. Van begin mei af gaat de spreekwoordelijke Skepper de Groen in. Nou is het vooral het meisje van keuzes oer hoe het alles eruit zien mat. Ek de eerste ideeën binnen er al qua invulling van de weekend. Bijvoorbeeld in het weekend is er op zondag bijvoorbeeld niet veel te doen. Dus ook daar willen we weer nieuwe elan in geven, zeg maar. Dus ja, je hoopt ook gewoon, naast dat het hier gewoon weer binnen een leuke gelegenheid wordt om naartoe te gaan. Ook gewoon voor het dorp, voor het centrum, zeg maar, een toevoeging gaat krijgen. Ek de nieuwe centrumvisie die het erom zit te komen is voor het ondernemerspeer een mooie opstekker. De kar om in de horeca te stappen na 2 jaren van lockdown is ek vrij bewust daar staan kwam. Je had er al langere tijd te horen. En wie denken nou naar de coronatijd dat dit eigenlijk een heel mooi moment is. Want we hopen dat alle mensen er zin in hebben om op pad te gaan eigenlijk. En we hebben wel zin in een uitdaging, dus vandaar dit moment. Maar 44 sollicitaties maar de ondernemers in elk geval net kleien wat de onrin betreft. In tijden van krapte op een arbeidsmarkt. De leefde voor horeca en dit specifieke plak is bij Aaron ook al betiet ontstien. Vanaf ons 16e kwamen we hier al natuurlijk. Dus en toen was het gewoon een hele belevenis, zou ik niet zeggen, maar altijd hartstikke gezellig. En leuk, zeg maar, veel mensen uit het dorp die hier kwamen. Dus het was altijd een groot feest. Ja, daar is het enigszins wel een beetje ontstaan, ja, zeker.